En het ministerie van Sociale Zaken is gisteren gestart met de tweedaagse training Trauma en Herkenning. Deze training is speciaal bestemd voor opvoeders en hulpverleners. Het ministerie organiseert deze oefening samen met het Centrum Verstandelijke Beperking en Psychiatrie en de Stichting Matuku. Tijdens de training, die een initiatief is van Wouter Joop van zorgboerderij De Marsen in Nederland, zijn de cursisten geleerd om trauma's bij personen te herkennen en deze praktisch op te lossen. De oplossingen zijn gehaald uit diverse zaken die door de cursisten zelf zijn aangedragen. Volgens Angela Salmo, directeur van het ministerie, heeft bijna iedereen ooit een trauma meegemaakt of ervaren. Sommigen hebben het ervaren, sommigen hebben het bij anderen gezien. En ook natuurlijk is er een mevrouw geweest die denkt dat ze nog niet een situatie of situaties heeft meegemaakt waarbij er sprake is van trauma. Maar trauma moet je weten te herkennen. Je moet dat weten op te vangen. En van daaruit moet je natuurlijk een begeleidingsplan maken om zo iemand uit die situatie te kunnen halen. Ik denk dat de trainers ook daar rekening mee gaan houden dat ze niet te snel door de stof heen moeten gaan. Nee, omdat het vrij taaie stof is. Omdat wanneer is er nou sprake van trauma? Je kan iets hebben meegemaakt, bijvoorbeeld die hond heeft je gebeten. En binnen een 6 maanden of een jaar heb je dat allemaal verwerkt, toch? En wanneer kun je echt praten over een trauma en hoe daarmee verder om te gaan? Angela Salmo, directeur van SOSAVO. De tweedaagse training wordt verzorgd door Barbara van Blanken. Ze is orthopedagoog gespecialiseerd in de diagnose en behandeling van trauma. Volgens Van Blanken is het belangrijk om de signalen van trauma te herkennen. Je ziet toch heel vaak wel dat mensen echt bang zijn. Verhoogde prikkelbaarheid. Nou, daar hadden we het al even over. Hè? Mensen die zijn sneller geïrriteerd, eerder boos. Je ziet dat mensen niet ontspannen zijn. Dat is eigenlijk wat je steeds wel merkt bij mensen. En dat hoor ik ook een aantal van jullie duidelijk zeggen. Slecht slapen is een heel veel voorkomend probleem bij mensen met trauma. En dan hebben mensen ook heel vaak nachtmerries. Als je dus veel nachtmerries hebt, dan heb je natuurlijk ook sowieso moeite om te slapen of te gaan slapen. Dus wat we veel zien is dat mensen dus bijvoorbeeld ook als ze volwassen zijn hun dag- en nachtritme om gaan gooien. Als ze echt heel erg trauma's hebben. Omdat ze angst hebben om naar bed te gaan. Dat is dus Barbara van Blanken, orthopedagoog gespecialiseerd in de diagnose en behandeling van trauma. Ze sprak gisteren bij de opening van de tweedaagse training Trauma en Herkenning. Georganiseerd door het ministerie van SOSAVO in samenwerking met het Centrum Verstandelijke Beperking en Psychiatrie en de Stichting Matuku. Na Paramaribo zal ook Nikeri deze training volgen.